je mag Jurre mee. Hé, Kijk! zullen we daar naartoe gaan? Poortje! Goed, rijden! Achteruit. Goed. Jam. Jurre, we gaan even deze kant op. Ga deze kant op. Mag papa eens even sturen? Even? Hij is voor ons Ja, twee. natuurlijk is voor jullie twee. Gaan we daar naartoe. Mag heel even? Dat is even opruimen. Pakken we. Ga je even hier? En zo. Gewoon een keer achteruit. En dan niet. Ja, we gaan even daar naartoe. Oh. Ik ga weer naar. Ze kunnen